belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Binnen de onderwijssector op Curaçao is er veel onzekerheid over de beslissing van de overheid om de deuren weer te openen van de scholen aanstaande woensdag. Docenten vragen zich af of het verstandig is om midden in een pandemie de scholen weer te openen. Ze wijzen erop dat schoolklassen vaak meer dan 30 leerlingen bevatten en dat het ondoenlijk is om 1,5 meter afstand tussen die leerlingen te houden. Dat meldt de Extra vandaag. Veel docenten zijn gevaccineerd, maar ook veel docenten hebben nog maar 1 of geen vaccin gekregen. Ze willen meer duidelijkheid en vragen zich af of ze die duidelijkheid krijgen voor het openen van de scholen aanstaande woensdag. Volgens de cijfers die de Curaçaose overheid gisteravond bekend maakte, liggen er nog 71 coronapatiënten in het CMC ziekenhuis. Daarvan liggen er 29 op de intensive care. Het dodenaantal is opgelopen tot 104. Ook liggen er nog 5 Curaçaoënaars op de IC op Aruba. Op Curaçao zijn zondag 32 nieuwe besmettingen geregistreerd. 307 mensen werden hersteld verklaard en daarmee zijn er nu 1214 coronabesmettingen op het eiland. Er zijn in totaal 624 testen gedaan. Agua y corriente é essencial para nos vida diário. E pensar em Aqualectra está honrada de por servir e de contribuir no bem-estar duradouro de nossa comunidade. Nós que chamamos Danki para cumprir carga sempre conosco. E que outra maneira para mostrar nossa gratitude, oferecendo uma compensação. Se a botar corção, nota importância, botar ela blow. A botar corção, botar na teu lugar especial. Ou para seguir, registrar e aplicar tranquilo via aqualectra.com/dankinabo ou chama 0800 0135. Muito nos contribui na melhor Curaçao. Binnen de Curaçaose overheid is al enige tijd onzekerheid over de vraag of alle kerkgemeenschappen op het eiland daadwerkelijk de gelovigen aanmoedigen om een vaccin te nemen tegen het corona-19-virus. De overheid vindt het belangrijk om in overleg te blijven met de verschillende gemeenschappen. Gisteren was er een openbare discussie. Daarin kwam naar voren dat de aanwezige vertegenwoordigers van de verschillende gemeenschappen daadwerkelijk pro-vaccin zijn. Volgens hen is er niks mis met een dienaar van God te zijn en tegelijkertijd te vaccineren. Er zijn al lange tijd vergevorderde plannen op Curaçao voor het bouwen van een renbaan. De Sociaal-Economische Raad heeft onlangs naar die plannen gekeken en stelt dat er inderdaad ruimte is voor een dergelijke baan, maar heeft nog wel een stel vragen. Onder meer over de sociaal-economische impact van de baan en of het daadwerkelijk zoveel banen oplevert als wordt gesteld. Ook de financiering moet nog nader bekeken worden en de CER vraagt zich af of het nu een prioriteit is om een renbaan te beginnen, terwijl we midden in een crisis zitten. Good morning. Start your day the right way. The Greenhouse Restaurant is now serving breakfast. Come and enjoy the refreshing and relaxing morning from our famous terrace. Serving the best omelet, fresh juice, hot coffee, and more. Try our new breakfast menu at the Greenhouse every morning from 7 to 11. Visit the Greenhouse Restaurant to give you the best service you deserve. Zoals bekend heeft Curaçao sinds enkele maanden een noodwet. Daarin staat geregeld hoe bedrijven en personen zich moeten houden aan de coronamaatregelen. In het kader van de controles hiervoor zijn onlangs 2 supermarkten beboet met een boete van 5000 gulden. Eén supermarkt was nog gewoon na 6 uur open, terwijl dat volgens de maatregelen niet mag. Een andere supermarkt was ook nog open en had zoveel mensen binnengelaten dat het onmogelijk was voor de klanten om 1,5 meter afstand te houden. Beide kregen deze hoge boete opgelegd. In de Extra wordt vandaag gemeld dat er veel kritiek is op het feit dat de huidige regering in de laatste weken van haar regeerperiode nog veel benoemingen doorvoert. Zo zijn er onlangs 5 nieuwe commissarissen bij de Gaming Control Board aangesteld, maar de lijst is lang. Extra stelt dat er tientallen commissarissen in de afgelopen periode zijn benoemd en het is vreemd dat dat nu gebeurt vlak voordat de nieuwe regering gaat aantreden.
Koning Willem-Alexander gaat dit jaar 32 Curaçaose burgers een koninklijke onderscheiding toekennen voor hun jarenlange bijzondere verdiensten ten behoeve van de Curaçaose gemeenschap. Onder hen onder meer acteur Eligio Melfort en de bekende artiest Tio Ali. De onderscheidingen worden uitgereikt op basis van verdiensten op het gebied van onder meer de gezondheidszorg, kunst en cultuur. Er zal geen officiële Koningsdag worden gevierd morgen en ook het uitreiken van de lintjes wordt uitgesteld. Wel zal de gouverneur morgen een toespraak op tv houden, die wordt om 12 uur 's middags uitgezonden. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Extra Journaal, vers van de pers.